ontzettend veel zeggen, maar dat is niet de bedoeling van deze meeting. Ik wil jullie namelijk deelgenoot maken van wat enthousiast voor ons en voor mij betekent. Maar omdat dat een veel te lang verhaal wordt, zal ik proberen om het een korte variant te brengen. Ik keer mijn gezicht een beetje diep op, omdat ik het gevoel heb dat het wind dan wat minder invloed heeft op de microfoon. Welkom namens Team ATC. Team ATC doet volgend jaar mee met Enthousiast. Een van de 26 teamleden van Team ATC, mijn naam is Patrick de Vries. Enthousiast is een evenement wat georganiseerd wordt ten behoeve van het KWF. Het is eigenlijk niets anders dan een vrij eenvoudige vorm van wervingsprogramma, waarbij de deelnemers gedurende een aantal maanden proberen om zoveel mogelijk geld voor het KWF bij elkaar te sparen, om dat in dit geval in 2015 over te dragen aan het KWF. Wij zijn met 26 deelnemers, het is een enorm groot team binnen de organisatie. Wij organiseren eenvoudige, makkelijke evenementen, zoals deze Santa Run. En het inschrijfgeld wat jullie met elkaar betalen, is voor ons een grote donatie aan het KWF. Vandaag is een bijzondere dag om een aantal redenen, en ik noem er 2 of 3. Allereerst is het een dag waarop ik eigenlijk van het had moeten zijn. Liever was ik vandaag ergens anders in Nederland aangeschoven op een bank of aan een keukentafel om de verjaardag te vieren van mijn overleden broer, die bizar ook vandaag geboren is. Dus vandaag 55 jaar geleden werd mijn broer geboren. 12 jaar later overleed hij de gevolgen van lymfeklierkanker. Het was op dat moment een enorme uitdaging voor de wetenschap om daar een oplossing voor te vinden. Dat is niet gelukt en voor mij was hij het eerste slachtoffer in mijn kennissenkring die overleed aan de gevolgen van kanker. Onder de deelnemers vandaag weet ik dat er mensen zijn zoals Herman naast mij, maar ook jonge mensen, jongvolwassenen en kinderen die net als mijn broer ziek zijn, die lijden aan kanker. En ik hoop in godsnaam dat de medische wetenschap hen verder helpt dan ze voor mij bijna 45 jaar geleden met mijn broer konden doen. Dat is ook de reden dat ik Suzanne naast mij gevraagd heb. Ik kreeg afgelopen maandag een vrij emotionele mail van Suzanne, waarin zij melding maakte van het feit dat een aantal leden van de voetbalvereniging met deze ziekte getroffen zijn. Ik hoop nogmaals van ganse harte dat voor jullie een oplossing nabij is. En ik vind het geweldig dat teamleden, leden van de voetbalvereniging, jullie als blijk van steun vandaag meelopen en samen met ons deze Santarin proberen te verbrengen door het weer. Nou, een andere belangrijke reden waarom ik gevraagd heb of Herman naast mij komt staan. Enthousiast wordt volgend jaar voor de 10e keer georganiseerd. En om het evenement wat meer ondersteuning te geven, is 3 weken geleden een licht door Nederland gaan reizen. Dat licht dat staat hier symbolisch voor ons. En ik ga het symbolisch overdragen aan Herman. Herman is ook een deelnemer van Enthousiast volgend jaar. En de bedoeling van dit licht is dat we jullie en onze naasten duidelijk proberen te maken wat Enthousiast nu eigenlijk betekent en wat de symboliek van dit kaarslichtje is. Iedereen die aan Enthousiast meedoet, doet dat om een eigen reden. Vaak wordt gevraagd waarom je met Enthousiast meedoet. En dan ligt eigenlijk het antwoord wel op dat je dat doet ter nagedachtenis van een dierbare die overleden is. Nou, ondanks mijn eigen kankerverleden is dat niet mijn drijfveer om mee te doen. Mijn drijfveer is dat ik wil dat we met dit soort acties een bijdrage kunnen leveren aan de medische wetenschap, om op die manier nog sneller kanker onder de knie te krijgen, zodat mensen niet meer overlijden aan kanker, maar in het slechtste geval met kanker. Dat lichtje symboliseert voor iedereen iets bijzonders.
Ik wil jullie vragen om als blijk der ondersteuning van dit licht en iedereen die vandaag aanwezig is en op wat voor manier dan ook getroffen is door kanker, om nu het lichtje wat je gekregen hebt door te buigen, even te schudden en te laten branden. Want het is de bedoeling dat we nu met kaarswerken maar even omhoog als die brandt laten zien dat we er zijn voor iedereen die op dit moment ziek is. Of iedereen die op dit moment als blijk van steun geeft aan een dierbare. Tot slot, voordat ik jullie de weg opstuur, 2 dingen die ik nog graag vertellen wil. Eerst de reden waarom ik Suzanne vraag om naast mij te komen staan. Suzanne, ik ga jij even hier staan, dan hebben we wat minder last van de wind. Omdat de voetbalvereniging Wildervank bij elkaar geteld ruimschoots meer dan €500 aan dit evenement doneert, kunnen we jullie volgend jaar op de berg meenemen. De organisatie van Alto6 biedt de mogelijkheid om een logo op het tenue van de deelnemers te laten afdrukken onder voorwaarde dat de betreffende sponsor meer dan €500 geboden. En dat is het geval. Dat is hartelijk dank. Hetzelfde geldt voor de atletiekvereniging. SG Veendam Atletiek, waar ik toevallig ook de voorzitter van mag zijn. Top dat jullie er zijn met zoveel mensen. Ook jullie gaan volgend jaar met ons mee de berg op. Nou, die huishoudelijke mededelingen nog aan de pakket. Die wandelaars die lopen langs het clubhuis, het spellenpad en dat soort aanwijzingen hoe ze verder lopen. De hardloop en de